is hier al een drukte van je welste. Ja, ze komen allemaal binnen en dat al half april. Half april, wat staan we hier te doen? Nou ja, normaal begint de Tulpenrally natuurlijk in mei. Alleen nieuw dit jaar is de Tulpenrally Compact. Ja. En dat is een eendagsrally waarbij mensen die nog niet hebben meegedaan aan de Tulpenrally al eventjes een beetje kunnen proeven of het wat voor ze is. Dit wordt een geweldig feest. We starten hier vandaag in Biddinghuizen en waar eindigen we? Ja, we starten inderdaad hier direct zo met een proef. Dus dit zijn mensen die nog nooit hebben meegedaan. En 1 minuut voor de tijd de kaart krijgen en die weten wat ze overkomt. En dan gaan we via een hele mooie weg, helemaal volgens het Tulpenrally-principe, naar het Metropool in Druten. Het ziet eruit alsof u dat wel eens vaker heeft gedaan. Dat klopt. Ja? Ja, wij doen het al vaker. Gepassioneerd rallyrijders. Ja, maar dit ritje konden we eigenlijk niet laten lopen. Daar willen we toch eigenlijk wel meedoen. Toch gewoon eventjes weer de Tulpenrally gevolgd. Ja. Volgens mij heb je ervaring hiermee. Ik heb het wel vaker gedaan, ja, rallybordje achterop geplakt. Dat klopt, hij zit altijd op dezelfde plek. De afdrukken zitten er nog. Ja. En vandaag Tulpenrally Compact. Ja, dat is wel de eerste keer. Is dat de eerste keer? Ja. Ja? Leuk. Heb je er zin in? Ik heb er wel zin in, ja. Ja? Ik was vanmorgen meteen wakker na de eerste wekker. Dat gebeurt nooit. Want wat zijn jullie van elkaar? Vader en zoon. Hoe leuk is dat om dat samen te doen? Waanzinnig. Ja? Ja, dat doen we al een paar jaar. Ja? Wel leuk om samen te doen. Jullie zijn ervaren rallyrijders, dus dit is met 2 vingers in de neus, hè? Ja, dat is zeker weten. Eerste keer Tulpenrally, Ja, eerste keer. Ja. Dus we zijn heel benieuwd. maar wel meer ervaring met rallyrijden. Nee. En wat ik ervan begrijp, is dit vandaag gewoon echt het Tulpenrally-principe, dus best serieus. Serieus, want we hadden het reglement gelezen. En als je maar even iets te verkeerd doet, dan sta je gelijk 20 punten achter. Dus ik ben benieuwd waar we eindigen. Ik denk dat wij op het podium komen met de meeste strafpunten. Nou, die samenwerking belooft al heel veel goeds voor vandaag, toch? Ja, toch? Dat zit wel goed, hè? Ja. Dat doen we al een paar jaar, dus dat komt wel goed, We ja. rijden al regelmatig ritten, zeg maar. Dus Ja. dan is het wel leuk om een keer de Tulpenrally ook te doen. Ook vanwege de regularities die erin zitten en zo. Tulpenrally Compact vandaag. Jazeker, Ja? ja. Beetje onbekend, eerste Ja? keer. Dus wel spannend. Is het spannend? Ja, ik vind het wel. Wat is er spannend aan? Het navigeren, dat is mijn taak. Ja? Dus dat is wel wat verantwoordelijkheid. En dat moet ik goed doen, hè. Maar daar heeft hij vast wel ervaring mee. Het is niet de eerste keer. Nee, hè? Nee. Tweede keer eigenlijk. Maar, dan... Ja. maar toch is het principe Tulpenrally wel nog net weer even wat anders, hè? Ja, we hebben de bundel ontvangen, alles is ingekeken. Er zijn toch wel wat nieuwe dingen, dus dat is zoeken, hè. Dat wordt leuk. Het moet toch een feestje zijn om met deze auto vandaag een rally te rijden? Nou, dat denk ik dus ook, ja. Kijk, en dat deed me dus navigator gewoon net als thuis. Hè. Net zoals ik naar mijn vrouw luister. Als je nou naar deze manier, dan moet het goed komen. Maar zijn jullie rallyrijders? Nog nooit. Dit is de eerste keer? Eerste rally. Maar dat is dan wel heel spannend. Ja, dat bedoel ik. Dat is heel spannend. Maar dit is de uitgelezen kans om te kijken of de Tulpenrally iets voor jullie is. Jazeker. Ja, ik vind het wel een unieke ervaring, lijkt mij. Het is zeker. Wat een heerlijke auto hebben jullie meegenomen. Dankjewel. Citroën Traction van 1939. Hoe geschikt is deze auto voor de rally? Nou, wat ons betreft erg geschikt, wel wat Spartaans. Ja? Ja, zeker ja. Maar nee, zeker leuk. Maakt het ook juist wel spectaculair voor onszelf uiteindelijk, zeg maar. Ja. Ja, en vandaag Tulpenrally Compact. Is het ook jullie bedoeling dan om eens even te proeven hoe het is om een hele week mee te gaan met de Tulpenrally? Ja, het is uiteindelijk wel leuk om een keer daar wat van mee te krijgen, zo op deze manier. Om eens een keer echt de Tulpenrally te rijden. Ja. Wat een prachtige auto hebben jullie. Ja? Ja. Ja, vinden we zelf ook. Ja, dat We lijkt zijn er me. ook heel trots op. Vandaag gaan we genieten. Vandaag gaan we dat eens eventjes proberen. We hebben geen ervaring, dus wat dat betreft is het allemaal nieuw. En we hebben ons enorm ingeleerd wat betreft de regels en zo. Maar dat gaat jullie vast lukken. Maar als het goed lukt, dan gaan we volgend jaar met echte rally mee. Wat leuk. Dat gaan we doen. Hebben jullie nou de auto speciaal in de Tulpenrally huiskleur laten spuiten? Ja, bijzonder, hè? Ja. Ja, dat is uniek. Wat een ontzettend leuke auto, zeg. Ja, bijzonder. Ja. Doen jullie veel rallies? De eerste. Dat wordt een uitdaging. Ja, ik verwacht alles van hem. Ja, nou ja, goed. Nou is de Tulpenrally staat niet onbekend dat het de allermakkelijkste is. Dus gelijk sprong in diepe. Ja, meteen vol ervoor gaan. Wat leuk. En is het idee een beetje om inderdaad te proeven of de grote Tulpenrally wat voor jullie is? Ja, dat is wel uiteindelijk het doel. Nou, dan hoop ik dat die glimlach bij jullie aan het eind van de dag er gewoon ook nog op zit. Nou, in ieder geval ongelooflijk veel plezier aan. Ja, dankjewel.
Dat was leuk. Ja? Dat was heel leuk. Ja, het was wel traag rijden. Het was gemiddeld 30 per uur in een deel. Ja. We rijden normaal veel sneller met die auto. Dus dat was wel even heel rustig zijn, maar het was leuk. Het eerste stukje zit erop. Ja, klopt. Hoe ging het? Ja, volgens ons wel goed. Ja? Eventjes, we reden hier net een keertje fout, maar we gaan ervan uit dat we het redelijk doen. Denken we. En was het ook leuk? Ja, heel leuk. Mooi gebied. Ja, Ja, was echt prachtig. Hoe ging het? Navigeren ging af en toe een beetje lastig, maar uiteindelijk toch op het punt terechtgekomen. Dus Je bent hier toch gekomen. we zijn er toch gekomen. Geniet van de koffie. Dat komt helemaal goed. Wel Dankjewel. verdiend. Hoe gaat het tot nu toe? Nou, geen ruzie in de auto. Het is gezellig. En we zien wat onderweg. Ja, leuk. Leuk gewoon. Ja. En jullie rijden ook goed? Ja, dat zien we pas aan het eind, hè. Dit is al goed natuurlijk, dat je de koffie haalt. Het Tulpenrally rijden lijkt me een genot. En in deze auto is het volgens mij een groter feest dan ooit. Ja, nee, fantastisch. We hebben ontzettend veel plezier met z'n tweeën. Het is onze eerste keer dat we iets van een rally doen. We maken ons uitstekend. Wat Ik vind het leuk. geweldig. En de koffie is lekker. Ja, hè? Ja, eigenlijk is alles Die hebben jullie ook wel verdiend na deze ochtend, denk ik. Nou ja, verdiend. Het is hartstikke leuk werk. Je bent hartstikke bezig en de tijd vliegt voorbij natuurlijk. Ja. Maar heel dikke lol. Het was hartstikke superleuk om samen te doen. We hebben die auto samen afgelopen jaar gerestaureerd. Dus het is de eerste keer dat we echt een grote tocht ermee maken. Dus dat is natuurlijk wel superleuk om hiermee te starten. Een grote glimlach allebei, een mooi zonnetje en superleuk. Echt superleuk. Nou zie ik je heel aandachtig alle aanwijzingen lezen. Denk je, het zit nog goed of denk je, we hebben toch al wat laten liggen? Nou, 's middags ging het toch iets slechter toen we de puntenaantallen keken. En toen hadden we toch wel 1500 strafpunten. Maar kan gebeuren. Maar is dat dan vader en zoon die gewoon eigenlijk weer te veel plezier hebben? Ja, misschien wel. We doen het voor de leuk. We doen het voor het vader-zoon momentje. Niet per se voor het winnen eigenlijk. Als we laatst komen en we hebben een leuke dag gehad, vinden wij het beter dan eerst en een slechte dag. Maar dat vraagt er dan om volgend jaar de hele Tulpenrally te doen. Ik zou heel graag willen om eerlijk te zijn. Dit staat echt nog wel op mijn bucketlist. Heeft u de navigator er nou onderweg al uitgegooid? We waren elkaar helemaal beu. Echt waar. En ondanks het feit dat er geen dak op die auto zat, toch bolle ruiten. Snap je dat nou? Nee hoor, geintje. Het was hartstikke leuk. Oké, en smaakt er naar meer? Zeker. Zeker, absoluut. Ik zie nog steeds lachende gezichten. Zeker. Hoe was het? Werelds. Echt leuk. En ging het ook goed? Ja, volgens mij wel. Ja. Ja, en 500 puntjes totaal, dus... Dat valt nog mee. keurig. En smaakt het nou naar meer? Wordt het toch een keer de echte Tulpenrally? Ja, absoluut. Absoluut. Ik zie lachende gezichten. Zo, absoluut. Was het leuk? Fantastisch. Ja, meer dan leuk. Ja? Ja, en voor herhaling vatbaar. We hebben het echt genoten. Jullie eerste Tulpenrally en dan met zo'n karakteristieke auto en hem dan nog winnen ook. Hoe voelt dat? Ja, geweldig. Dit hadden we nooit gedacht. We hebben wel wat rally-ervaring met deze auto ook. Maar we dachten, we doen gewoon een keer met de Tulpenrally mee. Kijken of dat ons past. Wonder boven wonder, een eerste plek. Ja, nou hoor je altijd natuurlijk dat dat ook aan de navigator ligt. Hoe ging dat vandaag? Ja, heel ontspannen eigenlijk gewoon. Ja, we zijn goed en rustig van start gegaan. Ik zei nog tegen mijn vader, het ontspannen sfeertje hebben we. En ik ben ook verbaasd uiteindelijk. Ik had niet verwacht dat we hem zouden winnen uiteindelijk. Nou ja, ik vind het niet meer dan passend dan zo'n fantastische auto dat die hem de eerste keer wint. Nou hoorde ik Kees al zeggen, nu is het tijd voor de grote Tulpenrally. Is dat ook jullie plan? Nou, wellicht op termijn dat we volgend jaar aan het klassieke gedeelte meedoen van de Tulpenrally. Want jullie hebben speciaal voor de klassiekers een Tulpenrally. Dat we daar mee gaan doen. Ja, ik zou het een fantastische aanvulling vinden voor het startveld. Ja. Van harte gefeliciteerd en geniet van dit gevoel. Ja, gaan we zeker doen. Dankjewel. Dit is dus hoe je als winnaar over de brug komt bij de Tulpenrally. Ja, het is eigenlijk gewoon de grote Tulpenrally in het klein, maar niet eens zo heel klein. Dit is echt weer gewoon de hele sfeer. En wat een heerlijke auto heeft er gewonnen. Ja, fantastisch dat tussen zo'n startveld van zulke diverse auto's dan een Traction wint. Die ook echt gewoon zijn best wel moet doen. Ja, prachtig om te zien.
En het leuke is, hij is als eerste weggegaan vanochtend ook. Ja, nou ja, dat. En ze hebben ervaring met rallyrijden. Nog niet met de tulpenrally, maar het smaakt wel naar meer, zeiden ze al. Ik geloof dat heel veel deelnemers van vandaag ook echt volgend jaar gaan inschrijven voor de tulpenrally, want ze vonden het een fantastische dag. Ja, en terecht. En dat was ook het doel van de Tulpenrally Compact. Even proeven hoe de grote tulpenrally is. Nou, dat is gelukt.